dat was raak. Dat gaat heel goed. Du hebt gewonnen. Ja, goeie is het hè, volgens mij. Hè? Ja, inderdaad. Het is inmiddels goedenavond. Goedenavond. Zeg, dat was raak, dus dat gaat toch een pils gekost, of niet? Of is het andersom? Volgens mij gaat echt aan een pils gekost. Hè? Dat was een aanspraak, dacht ik. Ik was er al bang voor, Wim hebben we hier? Ik ben Aniek van Onger het Viaduct, Oetmarsbrak. Ik ben Lars Hamers, ook van Onger het Viaduct, Oetmarsbrak. Onger het viaduct. Help me eens. Wat is dat? Wat is dat? Volgens mij is Onger het Viaduct het vastelandse begrip van Brag in de Bek en alles wat er omheen ligt. Aniek is uit de Bek, ik ben van Maasbrach. En dat definieert volgens mij wel heel goed wat onze vereniging ongeveer is. Die is ooit opgericht in 2003 als een grapje. We hebben ze in Brag, we hebben ze de Bek, daar loopt de A2 doorheen en daar gaat een Onger Viaduct onderdoor. Dat is eigenlijk het middenterrein. En eigenlijk is dat het ontstaansplekje geweest van onze vereniging. Dus daarom kiest de carnavalsvereniging Onger het Viaduct. Ja, geweldig, want ik heb begrepen, Immers heeft ooit een grapje uitgehaald. Hij heeft zichzelf uitgeroepen als prins. Wat? Ja, dat klopt inderdaad. En hij heeft toen gevraagd, wem wilt mijn prinses zijn? En zo is dat ontstaan. En toen in no time stingen er een heel deel mensen op om zijn raad te zijn, of niet? Ja. Leuk. En Geer zit dan nu. Zeg me, wie lang al betrokken bij deze vereniging? Ik, 5 jaar ongeveer. Ja, ik zit nu sinds 2013 bij de vereniging. 2003 zijn we begonnen, 2013 ben ik erbij gekomen. Dus, ja. Zo, en als ik goed tel, heb je binnen een jubileum. 2024, dus we hopen dat langzaamaan weer een normaal seizoen kan gaan aanbreken. Dat we een rustige aanloop naar ons grote jubileum hebben, ja. Zeg, en ik heb ook het horen donderen over Pierre Knoops. Vertel. Ja, Pierre Knoops is een aantal jaar geleden ons ontvallen. Is natuurlijk een grootheid in het Limburgse, zeker in de Limburgse vasteloving. Er zijn een aantal mensen die gecharmeerd waren van Pierre. Pierre bewonderden, altijd met Pierre metgingen, een goed contact hadden met hem. Nou, die hebben bij de familie Knoops aangeklopt en eigenlijk gezegd van weer vingen dat er een blijvende herinnering moet komen aan Pierre. Nou, daar sting de familie ook voor open. Die hebben uiteindelijk in het voorjaar van afgelopen jaar 2021 onze vereniging benaderd en gevraagd van wilt jij een rol spelen in de totstandkoming van het beeld en alles wat er na komt. Nou, daar hebben we weer in het bestuur over gesproken, hebben we met de leden over gesproken en hebben we natuurlijk gezegd dat gaan we volmondig doen. We hebben dat beeld geadopteerd. Dat doen we niet voor onszelf, maar dat doen we namens de ganse Limburgse vasteloving. En nou ja, samen met de gemeente Maasgouw, samen met de werkgroep en de familie, is in november op de 11e van de 11e mooi aan de haven een prachtig beeld onthuld. Het schone is aan het beeld, dat heeft een plaatje met een QR-code. En dat is samen met Alain, met Tom Doesburg, een samenwerking aangegaan. En dan kunnen ze met de telefoon scannen. En dan kunnen ze op een website en dan komen steeds beelden van Pierre tevoorschijn. En dat wisselt eigenlijk om de zoveel weken, krijgen ze daar een ander buurt in. Om eigenlijk iedereen te laten zien, nou, wem was Pierre? En dat zijn volgens mij prachtige beelden, iedereen kent ze wel. En het beeld, dat is de jager, de jeger. En dat verwijst natuurlijk naar zijn buurt. En dat is nog altijd de prijs die elke butenredner winnaar krijgt als er een wint. Legendarisch inderdaad, geweldig. Pierre Knoops, ja. Zo gaan we hem natuurlijk niet vergeten en zo kunnen we hem in leven haaien. Prachtig. Zeg maar, we staan hier op de camping en ik heb gehoord, Geer gaat ook het in de zomer doen. Klopt dat? Ja, zeker. We moeten ook de carnaval tot leven blijven, inderdaad. Ja. En wat gaat je doen? Nou, dat kan Lars veel beter vertellen. Ja, Lars, doe jij eens gewoon met zoepen, met doen, dansen, springen, Ja, dat zeker. hossen en zingen. Mhm. Ja. En wat gaat dan in juni gebeuren? Nou, wat gaat in juni gebeuren? Wij hebben natuurlijk in november gehoopt, dat was het grote feest, de Vivas kosten houden. Dat waren de Vivas, de grote vastelovens booster, omdat iedereen waar het vasteloven kost gebruiken voor een hele periode. Dat ging op het allerlaatste moment niet door. En toen hebben we al snel gezegd, we gaan wie dan ook gaat doen dit jaar. En dan schuiven we het maar door en dat doen we dan in juni. En dan hebben we weer een avond, volstijd met verrassingen, heel veel live muziek en vooral heel veel plezier. En voor hun dat stukje vastelovend, want het is belangrijk om ook aan de jeugd te laten zien dat de vastelovend er is. BCL heeft gezegd, nee, we gaan niks doorschuiven naar de zomer. Nou, weer kijken de angststijgen aan en weer doen we het vooral op onze eigen manier. Ik vind dat helemaal geweldig.
Nou, mensen onder het viaduct, veel wensen u een geweldige seizoen toe. En dan zeker in juni. En Wim Wit bij ons op de camping. Alaaf. Ik zie de ene de op de wegen op de camping. Wauw, dat kent ze wel goed. Veeg maar voor die eigen deur, zeggen weer, of niet? Ja, laat je mijn vrouw niet zien, want mocht u zo gaan vegen. Ja, daar ben ik ook bang voor, ja. De camping hoor ik zuiver, hè. De camping hoor ik zuiver. Zeg, vertel eens, Wim Bussen. Ik ben Stefan Wolter. Ja, Stefan Wolter en ik zing liedjes. Oh, en hoe komt ze vanaf? Ik kom uit Weert. Hoe het Weert? Ja, het Schone Weert kom ik Het vanaf. Schone Weert, geweldig. En wie lang zingt ze al? Ja, wie lang zing ik al? Ja, ik zeg altijd, ik mocht vroeger in groep 4 van de meester al vuur zingen bij de communie. Oh. Dus, maar met vastelovend vanaf 2017 volgens mij. En dat is zo kleinschalig begonnen. En inmiddels doen we af en toe wat optreden links en rechts. Wat leuk. Ja. En nu op de camping hier van op Delta de camping Limburg. in de Remuntje. Geweldig. Ja. Nee, het verkeerd, of niet? Nee. Wat ga je ze willen zingen? Ik wil zingen over de vastelovend. Ja. Mier vastelovend is het liedje van dit jaar. De wins. Ja, dat we allemaal maar meer vastelovend mogen krijgen. En ook al ook in de gooie tijd, zullen we maar zeggen. Wie meer, wie beter. Ja. Dus daar gaan we mee beginnen. Dat klinkt heel warm Ja. en heel erg goed. Wie meer, wie beter. Wie meer, wie beter. Nou, ik zou zeggen, geef gas. Doven. Ja. Als die dag weer gaat beginnen, kruip je kriebel bij mij binnen. Die de wervel weet aan het rijden. Mijn gemoed, het kan je beloon. Ik moet lachen, drinken, zingen tegelijk. Maar dat schiet niet, kijk, de tijd zet me te kiek. Ik wil hier vast de rozen, het kan me echt niet gek geloof. Hier vast de lovend, ik verzin de nood op. Laat je lollig glotjes gloeden, blijkt me het oor in een thee. En heb ik vandaag voorbij genoten over de bergen weer. Vastelovend mogen delen en dan hier het nooit vervelen. Laat je carousel maar draaien en doet je glazen nog eens vol. Maar er is één ding, daar leg ik me niet bij neer. De rest te kort aan vastelovend, ik wil meer. Ik wil meer vastelovend, het kan me echt niet gek genoeg. Hier vastelovend, ziek verzin de nood op. Laat je lollig glotjes gloeden, lijkt me het oor in een thee. En heb ik vandaag voorbij genoten over de bergen weer. Ik wil meer zaten hermeniekes op de sloot. Ik wil 22 flinke verlie in de rood. Ik wil meer schoen verkleid je mensen, dus korte been. Ik wil meer vastelovend in een knapschoolcafé. Meer vastelovend, het kan me echt niet gek genoeg. Meer vastelovend, ik verzin de nood op. Laat je lollig glotjes gloeden, raakt me een oor in een thee. En heb ik vandaag voorbij genoten over de bergen weer. Goed spik weer gekke knallen aan het buffet. Oh, en dan s'nachts pakken confetti in uw bed. Kom laat je lollig glotjes gloeden, lijkt me een oor in een thee. En heb ik ten dag voorbij genoten over de bergen weer. Heb
op de camping. Hé, was eens kijken. Hè? Ja, dat zijn dames, Jeske Pierre. Nee, Is dat kat voor dich? Nee. Jongen. Goedenavond, Zullen we heren. even proberen, hè? Goedenavond. Wat zit je zo Goedenavond. aan het zingen op de camping? Prachtig klinkt dat. Wem zijn we weer? Ik wil het weten, maar voor dat is een razelaars. Ja, echt waar? Ja. De razelaars. Dat is niet zo razelen. Ja, we stonden helemaal te razelen. Natuurlijk niet van de zenuwen. Maar we Razeleer doet zwaar. razelen het best een keer vastelovend weer. Hè? Ja, Hopen dat- geweldig. hopen dat dat gebeurt. Ja, absoluut. Het is weer vastelovend, jongens. En de razeleer zoet zwamen. Wie lang bestaat je al? Nou, Lot, of wil zeggen... Ik dacht een jaar of 14. Ja, Kijk. 14, 15 jaar Ja. ga je nu in. we zijn eigenlijk in 2005 begonnen. Ja. En het is een beetje een bepaalde buurt in Zwamen, dus op de Aaienweg, om het zo te zeggen. En nou, er wonen een paar mensen bijeen. En toen heb ik gedacht van, nou, dan moesten ze een keer kijken of ze de mensen bijeen kregen voor de Zwamer liedjesavond. En zo is dat begonnen. Ja, dat was wel een heel Ja. gebeuren nog. Ja. We hebben eerst een brief rondgestuurd. Met de Of je mensen, wel moe? Nee, wie er interesse hadden. En ze wordt uitgenodigd. Want ze waren uit 600 mensen uitgekozen Kijk, om een kijk. keer auditie te komen doen. Ja. En er kwamen er uiteindelijk een aantal op te proppen. En zo is dat ontstaan eigenlijk. Alleen de Beetje allerbeste natuurlijk. Alleen de allerbeste. Ik Ja, zie ja. het. Ja, Ja, ken maar ik die kosten ze niet genoeg vinden, dus zijn ze ook naar de Breie Naast gekomen. Dat woont één. Oh, dat is een beetje geluk gehad. Zeg, en wem schreef de liedjes? Hij de schrift de Geer liedjes. schreef de liedjes. Dat is de Kijk. enige die leren school het gehad, hoor. Dat kan schrijven. Ja, Die ik snap anderen het. kunnen dat überhaupt niet. Dus, Nee, oh, ja. Oh. Maar de kind ze altijd nog leren. Nee, hè? maar hij schrijft de teksten en Ja. dan kijken we er met z'n allen naar en dan mogen we die goed vinden. Dus, en die zien ook goed. Direct dus, goedkeuren. veel vinden- Ja, Ja. de hoeven... En een gezellige avond. En meer hoeft er niet te gebeuren. Gezellig is het altijd. En gezellig is het altijd. Daar En dat ga is je het hier van. ook op de camping. Ja, dat moet Ik ook. vind Zo het is dat. helemaal geweldig met u. Kunt je nog een nummer zingen voor ons? Uiteraard. Nog één En door. dat is misschien wel een heel leuk iets is dat. Ja. Ergens, dat was zo'n tijdje een paar jaar terug. Toen hebben we op een gegeven moment gedacht van nou, we maken eens 2 speciale liedjes. En een van die liedjes gaat dan niet direct over de vastelovend, wel indirect, want het gaat over een dansmarietje. Ah, En bij dat dansmarietje stonden al die kerels, die stonden hartstikke achter dat meisje aan. Dus die Ja. stonden allemaal te kijken. Dus als ze even hier de bie blieft, dan... kan ik in de spagaat vallen? nou, Ja, dat dan moet hoeft wel- niet direct, En dat is maar... toen Sophie. In Ja. ieder geval Ja, zwijgen. dan. Nou, ik ben benieuwd, jongens. Verras mij. De razeleers. Oké. Met Sofieke. De liefde die kwam niet, ik stond nog bij de man. Zo ging Sofieke en sting in vuur en vlam. Wist het wel zeker en dacht nu heb ik chans. Dat was het gekke, ik had geen schijn van kans. Dat is Sophie, de dansmarie. En iedereen steekt voor hem in de riem. Ja, het meisje is zo populair. Want iedereen die de WVG. Ook ik stond hier, dansen gans vooraan. En vul mich net wie een kloeke haan. Maar o Sophie, ziet mich niet stom. En ik moet alleen naar huis toe gaan. Ik ging naar Sofieke met een bloemenstroos. Wat ook gebeurde, het scheurde mich naar huis. Het zoog mich niet zitten en dat vond ik niet leuk. Juiske, ik wist niet waar ik voor mich zoek. Dat is Sophie, de dansmarie. En iedereen steekt voor hem in de riem. Ja, dat meisje is zo populair. Want iedereen die de WVG. Ook ik stond bij je dansen gans vooraan. En vul mich net wie een kloeke haan. Maar o Sophie, ziet mich niet stom. En ik moet alleen naar huis toe gaan. Zo niet te wachten met bonbons. Nog even en ik weet heen ons. Ik heb het met Sophie
alles in